en uit de huid. Ja. Zo de burger word ik nog geregeld voor de band. Die wordt echt mooi. Nou, je bent haast klaar. Ja, dat ziet mooi op. De kast nog even in room dadelijk en dan zit ze mooi te plak. Biet een put? Ach, nou dat valt geen nood. Het is hier heel goed regelen al een keer. Dat is uit de kunst. Er geeft niks hoor. Maar ja, ze is zelf wat onrustig. Dan komt het al een keer wel goed. Toen het begon te bouwen, vriend die toen zei maar ja, het is nou een hele hier, we moeten maar afwachten, no? Ja, dat is ik zo. Nou ja, ze is niet op een drie Ja. natuurlijk. Maar, Nee, ik bedoel, iedereen beleeft dat ik net. Dit wil ik hebben van mij. Ja. Ja, je had ze draaien hier wennen. Nou, en dan hopen we nog een mooi skoffie te horen. Nou, bleef het met me eens? Ja, ik ben al beter gezet, ja. Ja. Dit is mijn naaiwenning. Een groot verschil. Ik zei dat als je wat we vroeger maar begonnen ben en nu mee eindigen, dan heb je al heel wat geleefd in je leven. Heel dat lange skoft. Maar dat spul had ik nooit in zijn hand. Nee, nou, maar dat nou. Dat leest maar weer in het glaasje, hè. Je vanzelf. Maar dan heb je wat een plak, hè? Ja, ik heb ook een glas. Daar heb ik het kopjes in voor de glas. Ja. Dan kom je nou eens het zien, hè? Ja. Dat is de pennen dat ik vroeger in de heup gewoon had. En die moet al bewaard blijven. Nou ja, dat is nooit tegen, hè? Maar ben je nou wel blij dat je hier zit? Ja, nou je zit. Eerst zei ik wel, ze let me hier maar zitten, maar nou heb ik hier gezet, ben ik blij dat ik hier zit. En alles naaien zelf, hè? Keuken, badkamer. Ja. Alles is naai. Je kunt ze net leeuwen. Nee, dat ken ik niet. Je kent je net meer begrepen dat het dan nou op deze leeftijd nou zo mooi wordt al een keer. Nee. Je zo'n steeds hoe het mogelijk net zo mooi dat het al een keer kent in deze tijd. Ja. ...60 hierlijn had ik te denk maken. Hè? Zo wat 60 hierlijn. En alle dingen erbij die Zelf maken. zelf maken. Ja. Van 16 jaar aan, maar misschien wel eerder. Maar bij 16 jaar ben ik bij de smid gekomen. In Weesum. Alle belangrijke putjes die er dwaan moeten, wat bijzonder weer. Ergens dakkapeltjes, als wat ik maar. Wat er wat bijzonders weer, dan wil ik er even helemaal foto gaan stellen. En daar ga ik alweer op foto bijhouden. Nou, mijn man die had die 25 kandelaars toen in 14 dagen tegen het maken. Weer een vrij drege kleur, want het moest voor Christi kleur. Maar dat er eerst een lidsmodeltje maken en toen had er deze al hier krek voor Christi kleur gekregen. Nou, en dan komt er iemand die wil graag kegels hebben. Daar kun je kegels draaien. Nou, en dan komen er 18 kegels. En huiswerk? Nou, prachtig werk. Ik zoek net van. Nee. Hoe zat het? Nou, je hebt het staan te praten. Er moet wat gebeuren. Hè? En de squashje met trekje, of nee? Dat ligt het bij water.
daar zit wel een dikke Mercedes in. Je weet eigenlijk van alles net wat het is. Nee. Ik heb het dus, dat is, had ik dus wel 20 hier. Zo, dat had ik wel 20 hier. En het zit nog in hetzelfde doosje. Zo, en dit nog nee. Dit is van een timmerman, dit is een shearleer. Weet je wat dat is? Nee. Nee, hè? Jammer. Zo, ga je jesje aan. En dan wist je wat het waterpas hong. Dat wie van mijn huid. Dat weet ik een timmerman? Die wie timmerman. Ja, die werkte bij Kingmas timmerfabriek op Blakke Paard. Weet je hoe dat wat het is? Nee. Blakke Paard, Oude Glijn, weet je dat? Oh, de glooien? Ja. Ik toets het altijd in de tom-tom en dan... Oh god. Jongens. Wat maak ik ermee? Wat maak ik ermee? Nee, Oude Glijn is in Ljout. En Oh, de Alde Galileeën. Alde Galileeën. Ja, ik ben Fries. Oh, ja. Jij bent ook bij ons in Friesland. Dus je bent wel een goed stelzaak. Wij ben, dat zo correct zeggen, wij zijn met elkaar een heel goed team. Je reed er mooi stek, je vrienden gewoon die we graag een stek hadden, dat wij je moeten doorgaan. Nou, dat heb ik al op foto's zetten en als je dat er dan heen brengt, nou dan zou er nog geen keer meer heen en dan is het even mooi en dan komt het ook even op een foto. Nou, zo.